De brandweer van Remun kreeg dinsdag een opvallende melding. Een nieuwsgierige kat was bij een woning op de Lovaniostraat uit een dakraam gevallen. Het beestje zoot in de dakgoot. Omhoog kost er niet en omleeg durfde er niet. Blij was de kat in ieder geval niet met de penibele situatie. Georgie, liefie. Georgie, hey. Georgie. Niet springen. En dus moest de brandweer eraan te pas komen. Maar dat was nog gemakkelijker gezegd dan gedaan. Het reddingsvoertuig van de Remunse brandweer kwam een heel eind, maar de kat was niet van plan om te blijven zitten. Ja. Liefie, kom hier. Liefie. Georgie. Even leek het erop dat de brandweerman interessant genoeg was om heen te gaan. Maar uiteindelijk koos de kat er toch voor om in de goot te blijven zitten. Kom even, kom. Nee, weg. Nee, het is schrikken van je. Nee, dit was juist goed. Je hoort weer dan met zijn geluid. Die hebben nog heel scherpe oren. Staan nu achterom? Nadat de brandweer een lang leier had gehaald, gebeurde dat waar men al op hoopte. De kat waagde de sprong. Oh, ja. Wat zo? Kijk eens hier en check nou eens. Of die deur is op. Een kat komt altijd op zijn putjes terecht. Zo ook dinsdagmorgen op de Lovaniostraat in het Remunse veld. De kat ging weer veilig naar binnen en de brandweer kost terug naar de kazerne. Goed zo. Ik zag dat die sprong. En vooruit dan maar. Nog één keer de sprong dan. Ja, maar die Duitse drukken. Oh, ja. Wat zo?